Amerika bestaat 250 jaar, maar na een kwart millennium lijkt het tijd voor een scheiding. Of is het toch keep on dreaming, zoals Mark Rutte dat verwoordde? We hebben het er vandaag over met de hoogleraar van de Universiteit van Maastricht. Giselle Bosse is hier vandaag. Uit het Europarlement Jeroen Leenaars, Europarlementariër voor het CDA, die loodsen de terugkeerregeling voor afgewezen asielzoekers door het parlement. Lise Witteman volgt al dat nieuws voor de Brusselse afdeling van Follow the Money. En Marijke Bekkers is hier, die probeerde de Einstein-telescoop te vangen in kleuren en kaders als fotografe. Een kunstzinnige avondgasten Europa. Ja, van harte welkom dus vanuit het Europees Parlement, waar we toch een beetje teleurgesteld zijn eigenlijk in de Europarlementariërs. Want in deze tijd van het voetbal, met al die passie van de landen, is het een beetje saai. En niet zoals bijvoorbeeld het voorbeeld in Noorwegen. Er det greit? Er dere klare? Vi prøver. Første slaget kommer. Heia Norge! Ja, het roeien in Noorwegen dus. Jeroen Leenaars, ik zie niks terug. Waarom niet? Nou, ik denk dat de Noren gaan ervan uit dat ze vrij snel het toernooi verlaten, denk ik. Dus die moeten dat nu doen. Ik denk, zodra Nederland de halve finale haalt, gaan we met het hele parlement van links naar rechts hier en dan lossen we dat zo op. Ja, naar rechts waarschijnlijk, vooral. Nee, wij gaan altijd van links naar rechts, zodat we het midden uitkomen weer. Prima. Zonder Goed. probleem. Nou ja, dat is voetbal, dat is het wereldkampioenschap. Maar goed, u ziet hier om ons heen de senioren uit Meijer. En dat is natuurlijk de plek die we vooral kennen van de superwielrenster, de dame die we allemaal kennen, Sabrina Stultjes. Maar ook de volleyballers. Jo Luiten, hoe kan dat toch als dorp dat jullie het zo goed doen? We hebben een ontzettend goed verenigingsleven. Enthousiaste mensen, hier zitten er een paar van. En dat brengt voort natuurlijk Sabrina, maar we hebben natuurlijk ook Piel Poetje op het hoogste damesniveau. We hebben Ed Jansen als scheidsrechter jaar actief geweest. En wie hebben er meer? Een handballer. Grote handbaltalenten. Handbaltalent, ja. Dus het succes is de grote Peel en het verenigingsleven. Ja, maar jullie zijn allemaal tennissers, begreep ik. Nou, geweest. Ja? En gaan we nog van links naar rechts dadelijk, of zit dat er niet in? De stoelen zijn te smal hier. Kijk, dat niet van het podium gaan. Goed, heel veel plezier in ieder geval. Hartstikke fijn dat jullie er zijn. Dus alle mensen uit Meijer. Ja, dat dus het verhaal inderdaad van de passies bij het WK. Maar we weten dat er ook veel passie leeft op dit moment in de internationale politiek. Veel hectiek. En tekenend daarvoor was de situatie bij de NAVO-basis in Brunsum, waar de Duitse bondspresident op visite was. Als laatste eigenlijk, en heel symbolisch, want de samenwerking tussen Nederland en Duitsland op militair gebied die is heel intensief de laatste decennia en krijgt op 30 juni nog een keer een nieuwe versnelling. Dit was in ieder geval Frank-Walter Steinmeier in Brunsum. Ja, dat is lustig. Ja. Great to see you again. Welcome. Nicht ganz zufällig neigt sich unser Besuch hier in Brunsum dem Ende zu, denn wir sind natürlich beide, die Niederlande und Deutschland, beide betroffen von der Veränderung der Sicherheitslage hier in Europa. Und deshalb bin ich dankbar, dass wir hier empfangen werden im Joint Force Command. Wir werden gemeinsam, das haben wir heute verabredet, am 30. Juni vor Ort sein, um einen offiziellen Akt vorzunehmen, der dieses deutsch-niederländische Korps dann auch sichtbar macht. En dan zijn we heel blij met Giselle Bosse aan tafel, want zij is de houder van de Jean Monnet Chair aan de Universiteit van Maastricht. Eigenlijk grote baas als het gaat over de buitenlandse betrekkingen van de Europese Unie. Van harte welkom, mevrouw Bosse. Met eerste vraag eigenlijk ook voor de mensen in Meijer. Waarom moeten we ons eigenlijk zo druk maken over Rusland, Oekraïne, Iran? Wat maakt het uit? Ja, het is niet zo dat nu Rusland al met een armee aan de grenzen van Nederland gaat staan. Maar het is natuurlijk wel zo dat, dat hier in Nederland voelen we natuurlijk ook heel duidelijk wat in de wereld gebeurt. En dat heeft met de economie te maken. Dat Rusland ook hier in Nederland best actief is met espionage. Met drones, met cyberaanvallen. Ook in de Noordzee natuurlijk, waar ons gasbuizen liggen die heel belangrijk zijn, ook voor Nederland.
En dat zijn helemaal dingetjes, daar moeten we ook hier in Nederland dus goed opletten. Nou, veel meer dan raketten moeten we ons eigenlijk druk maken over de veiligheid van het drinkwater bijvoorbeeld. Zeker, stroom, elektriciteit, internet. Die kabels liggen ook in de Noordzee. En het gas. Daar is Nederland natuurlijk op dit moment heel veel aan importeren uit Noorwegen. Ja goed, en als daar een Russisch onderzeeër toevallig zo'n buis gaat opblazen, dat is niet grappig. Dus dat heeft meteen natuurlijk echt ook, dat is een ramp voor Nederland. Ja, Lise Witteman, ik zie u knikken. Bent u veel tegengekomen in het journalistieke werk? Als het gaat om Russische beïnvloeding of überhaupt. Ja, je ziet dus dat toen ik geschiedenisles had op de middelbare school, dan ging het toch over tanks en militairen. En als we nu kijken hoe al die beïnvloeding is, hoe die ondermijning is, we zien het ook in de pers, dat geprobeerd wordt informatiestromen te beïnvloeden met Russische bots. En dat heeft veel meer impact dan je misschien denkt. Dat je denkt, een aantal jongens achter computer, waar hebben we het nu helemaal over? Maar je ziet echt dat verkiezingsuitslagen daardoor de andere kant op kunnen schuiven. En dat daardoor misschien weer andere meerderheden uiteindelijk in landen aan de macht kunnen komen die continu willen samenwerken met de Russen. En dan hebben we het wel even over enorme verschuivingen. Dus dan gaat het niet over militairen die ons land binnenvallen, maar wel dat we te maken hebben met mensen die misschien aan de macht komen, die hele verkeerde allianties willen sluiten. Ja, Jeroen Leenaars, uw oud-collega Tom Berendsen was bij de Europese top. Ja. Werd er gesproken over hoe moet dat nu in de nabije toekomst? Wat moeten we hebben in 2030? Waar koersen we op? Wat is de stip op de horizon? Ziet u de panelen schuiven? Je ziet op dit gebied enorm de panelen schuiven in de afgelopen jaren. Wat er nu mogelijk is geworden binnen Europa, binnen al die landen, waar het gaat om investeringen in defensie, waar het gaat om samenwerking op defensie. We hebben nog nooit in Europa een commissaris gehad die zich specifiek toelegde op defensie. Hebben we nu wel. Dus die panelen zijn al aan het verschuiven. En ik denk dat het juist belangrijk is ook vanuit dat perspectief. En daarom is die Duits-Nederlandse samenwerking zo mooi. Is mijn grootste nachtmerrie niet, maar wat we niet moeten doen nu, is al dat geld dat nu bij elkaar gebracht wordt, weer 27 keer nationaal gaan investeren in al die eigen nationale programma's, zonder dat er echt gekeken wordt naar waar zit nu echt die Europese meerwaarde, hoe kunnen we dat continent, hoe kunnen we die Unie samen zo goed mogelijk verdedigen. Misschien is het minder relevant om in Nederland een droneprogramma op te zetten, maar meer te kijken hoe kun je aan de oostgrens bij de Baltische Staten een dronemuur realiseren, zodat we veilig zijn voor Russische drones. En daar proef ik nog eigenlijk te veel nationaal beleid en te weinig Europese meerwaarde. En dat is eigenlijk het probleem wat we al jaren zien waar het gaat om defensieuitgaven in Europa. Er zou dan moeten gebeuren dat verdedigen met militair materieel wat vooral in Europa geproduceerd wordt. Maar ja, wat we dan ook weten, nu komt het militair materieel vooral uit de Verenigde Staten, vindt Trump dat wel fijn, want die zit toch over normaal gesproken op de transactionele verhoudingen. Die wil gewoon ook geld verdienen. Dus we vroegen aan Twan Huis, oud-Amerika-correspondent, hoe zie je dat op het moment dat Europa zelf de Amerikaanse markt overneemt? Ja, ik denk als Europa niks meer koopt in Amerika, dat Trump woedend zal worden. Maar toch zou dat helemaal geen slechte strategie zijn, want je ziet ook aan Oekraïne dat een land dat als verliezer ingeschat werd in 2022, ze gaan het verliezen van Poetin, nu een minimacht is die heel groot is geworden op het gebied van drones. En ik denk dat Europa, als het meer zelfvertrouwen krijgt, een hele stevige vuist zou kunnen maken, ook tegen de defensieindustrie van Amerika. Bovendien, ze verkopen een heleboel spullen die waardeloos zijn geworden. Want wat heb je aan een F-35 tegenover een drone? Helemaal niks. Dus inderdaad over de optie om het militair materieel in Europa zelf te maken. En dan weten we dat we iemand aan tafel hebben die voor Follow the Money een interview hield over het boek The Own Continent, Lise Witteman, met Dave Keating. Dat ging erover dat Europa eigenlijk heel afhankelijk is van de Verenigde Staten. Wat heeft u ervan geleerd? En correspondeert dat met het verhaal van Twan Huis? Ja, dus Dave Keating is een Amerikaan van huis uit. Die woont al 15, 20 jaar in Europa, voornamelijk in Brussel. Volgt daar allerlei dossiers, vooral ook energie.
Hij heeft zich enorm verbaasd over hoe Europa zich eigenlijk de hele tijd leunt naar Amerika in heel veel dingen. Ook in cultuur, in films. We spreken natuurlijk allemaal eigenlijk best wel aardig Engels. Terwijl we ooit wel vooral Duits goed spraken. We hebben daar, we denken ook een soort beeld te hebben van Amerika. We vergelijken ons daarmee. En dat is alleen nog maar de cultuur. Maar als het gaat over inderdaad de defensie-industrie, de tech-industrie. Allerlei beleid hebben we heel nauw afgestemd met de Amerikanen. Wat volkomen logisch is. Hè. Zij zijn toch degene die ons hebben gered na de Tweede Wereldoorlog. Die hebben fors geïnvesteerd, zeker ook in de Duitse economie, waardoor Europa zich op kon bouwen. Maar ja, langzamerhand zijn we toch ook wel een beetje afhankelijk gegroeid. En je ziet bijvoorbeeld de Fransen, die hebben altijd wel een soort hun eigen equipment, hun eigen defensiezaken gehouden. Maar heel veel andere landen hebben alleen maar op een aantal zaken de juiste defensiebenodigdheden om echt onafhankelijk te zijn. En het is Europa tot nu eigenlijk niet echt gelukt om zelf een goed antwoord op de NAVO en de rol van de NAVO te formuleren. Ook, dat moet ik daarbij zeggen, omdat de Verenigde Staten puntje bij paaltje dat ook liever niet wilden. Want die vonden het toch ook wel interessant om die afhankelijkheid in stand te houden. Want ja, daarmee kan je natuurlijk ook weer concessies afdwingen als het nodig is. Ja. Jeroen Leenaars, hoe kan Europa zich ontworstelen aan die gijzeling, wat het toch een beetje is? Gijzeling is nog wel een groot woord, denk ik. Zeker als het op defensie samenwerking gaat. Maar je ziet natuurlijk wel al dat er wordt veel naar Trump gekeken. Het is een tendens die al veel eerder ingezet is. Ook onder Obama, ook onder Biden. Dat men zei, Europa moet uiteindelijk zijn eigen boontjes doppen. En ik denk dat Europa die boodschap heel lang niet serieus genoeg genomen heeft. En ik denk dat de realiteit nu is dat heel veel landen zich heel graag willen ontworstelen. Maar tussen willen en kunnen ook nog een stukje afstand zit. Ja. En er zit een richtingenstrijd in Europa. De Fransen, waar al naar gerefereerd werd, die zeggen nu, we moeten gewoon alles made in EU, alles moet Europees gemaakt worden. Die defensieindustrie, die moet Europees worden. Ook omdat ze natuurlijk zelf dan het voordeel bij hebben, want zij zijn de grootste defensieindustrie in Europa. Terwijl aan de andere kant van de discussie landen als Polen en ook een beetje Nederland zeggen, well, ja, maar goed, we hebben ook goede relaties met Amerika nodig. Wij kopen die materialen, we kunnen die materialen nog niet zelf maken, zeker niet op korte termijn. Dus het moet wel een klein beetje op een tempo waarin dat ook realistisch is. En ik denk dat het dus heel interessant is, ook eigenlijk wat Twan Huis zegt. Misschien is het belangrijker nu voor Europa om een aantal thema's te kiezen, bijvoorbeeld drone-technologie, waar je ook met de Oekraïners en ook wel in de Baltische Staten enorm veel kennis en expertise al min of meer in huis hebt. En dat je daar bijvoorbeeld fors op in gaat zetten. Maar niet dat je gaat proberen met Amerika te concurreren en je eigen Patriot-systemen of zo te maken. Nu weten we dat natuurlijk VDL Netcar eigenlijk een plek is waar bijvoorbeeld die drones gemaakt zouden moeten gaan worden. De stip op de horizon is 2030, bij die laatste Europese top. Dan zou Europa toch langzaam autonoom, onafhankelijk moeten worden. Zei Tom Berendsen. Is dat reëel? Ik denk dat dat heel ambitieus is. En kijk, Tom Berendsen heeft er ook in het interview met de Telegraaf over gezegd. Dat gaat ook niet alleen over de hardware. Dus niet alleen over de drones en de tanks en de raketten. Maar ook over je inlichtingen, over je satellietsystemen, over het hele plaatje. En ik denk wel dat je daar in de komende 4 jaar een hele hoop stappen kan zetten. Door ervoor te zorgen dat je er beter voor staat dan dat we nu zijn. Ja, we moeten ook niet vergeten, 78% van materiaal, defensiemateriaal, wat Europa inkort, dat komt van buiten de EU. 78%. Ja, dus dat is heel veel. En dat meeste komt uit de VS. Ja. Dus dat kan je niet maar zo veranderen. Alles kan natuurlijk. De Verenigde Staten die was tot de jaren 40 ook qua defensie, stelde helemaal niks voor. Ja. En die heeft toen in een aantal jaar tijd toch een hele industrie opgebouwd, waar ook heel veel banen uit voortkwamen. En als je inderdaad het ook als een soort, we hadden de Green Deal ook als een soort defensiedeal, denk ik dat er best wel veel mogelijk is. Het is toch ook een kwestie van kiezen. Ja, dat klopt. Maar de defensieindustrie moet natuurlijk ook plannen. Hè? Dus ze kunnen niet maar zo. Want die zitten nu al vol met alle aanvragen en zo. Dus die kunnen ook niet maar zo meer produceren. En dan moeten ze natuurlijk ook een beetje een veiligheid hebben. Als ze meer moeten produceren, moeten ze capaciteiten ook uitbreiden. Grotere bedrijven bouwen, et cetera. Dus, maar dat kan je alleen, dan moet je heel veel investeren. En dat die zekerheid bestaat, dat is ook niet duidelijk wie in Europa nu in wat wil investeren. Zoals Jeroen ook heeft gezegd. Dat is alles maar nog heel op nationaal gebied. Dus net nog weer. Gisteren is weer zo'n defensieproject
een beetje mislukt tussen Duitsland en Nederland. Dus, En we hebben ook een defensieproject natuurlijk tussen Duitsland en Frankrijk met een nieuwe fighterjet. Juist. Nou, en we zitten natuurlijk ook nog los daarvan. Maar dat maakt het misschien wat breder. We zitten ook nog steeds met een probleem in Europa dat als we defensieindustrie echt uit willen bouwen, als we defensie uit willen breiden, we lopen tegen enorm veel van onze andere regels aan. Of het nu natuurregels zijn, milieuregels, vergunningsprocedures, waar het soms jarenlang duurt voordat je überhaupt een munitiefabriek of een dronefabriek kan opstarten. Dus als je serieus bent en je zet die stip op de horizon, we willen dat in 2030, dan zul je eigenlijk in het hele pakket aan wetgeving een hele serieuze verandering moeten doen. Maar wat dat betreft is uw partij toch druk bezig om met de partij op rechts al die regels een kopje kleiner te maken? Ik denk wel dat het belangrijk is dat je richting de toekomst, als je ziet ook niet alleen qua defensie, maar ook hoe enorm de Europese economie en de Europese defensie of de Europese industrie onder druk staat, dat je goed gaat kijken naar een aantal van die regels, of je daar de doelen kan overeind houden, maar het wel op een wat makkelijkere manier allemaal behapbaar kan maken. Ook voor de toekomst. Want dan hebben we het richting 2030, maar zeker ook richting 2040 en 2050. Dat zijn lange termijn doelen. Terwijl we nu in een situatie zitten waarbij de industrie en de economie in Europa het water aan de lippen heeft staan. Ja, en dan is het dus onder andere het gevaar vanuit Rusland te temmen. Of in ieder geval in goede banen te leiden. En daarvoor wordt er binnenkort wellicht gesproken met Rusland. Tenminste, dat is de gedachte die er op dit moment rondgaat. Hier in Brussel. Het wordt dan zo verwoord. We had really thorough discussions on what concessions Europe should ask from Moscow and what our red lines are. We need to start the negotiations with Russia when Ukraine is in a position of strength. Second reason, we have to ask ourselves the question, is American foreign policy right now in the interest of Europe on Russia and Ukraine? If the answer to the question is no, then we should also think about, okay, what should we do about it? So it's time for Europe to enter the game a little bit more actively. Ja, lange tijd een taboe, nu enter the game. Giselle Bossen, hoe moeten we dat interpreteren? Nou, ik ben altijd wat voorzichtig. Hè? Dus we hebben al heel veel gehoord over potentiële onderhandelingen. En dan is er nooit natuurlijk iets uitgekomen. Ik denk in de eerste instantie is het belangrijk om te kijken wat wil Oekraïne. Dus dat vergeten we soms. Maar ik denk dat moet de startpunt zijn. En we horen nu geluiden vanuit Oekraïne en president Zelensky om misschien in gesprek te gaan met Rusland. Dat is natuurlijk omdat Oekraïne op dit moment wat winsten kan boeken in verschillende manieren. En dan is het grotere vraagstuk. Ja, kijk, de EU heeft de red lines. Dus er zijn verschillende eisen voordat ze überhaupt met de gesprekken willen beginnen. En die verschillen fundamentaal met wat Rusland wil. En dat is nog steeds zo. Dat die gebieden die nu, die Rusland nu bezet heeft, dat die EU nooit gaat wettelijk anerkennen. En Rusland zegt natuurlijk, dat zijn onze gebieden. Dus dat is ook voor de EU niet bespreekbaar op dit moment. Dus als je maar die punten alleen, er zijn nog veel andere, maar als je die maar naast elkaar legt, dan lijkt het mij nog niet echt heel waarschijnlijk dat hier überhaupt een basis voor onderhandelingen bestaat. Ja, Lise Mitterrand, gaat het ervan komen? Ja, ik heb geen glazen bol. Ik schrijf alleen maar terugwerkende kracht. Maar het lijkt me een heel ingewikkeld vraagstuk. Ik zie nog inderdaad hetzelfde verhaal. Voordat je al die poppetjes op één lijn hebt. Ik zou het nu even niet weten hoe. Maar misschien zijn daar geniale ingrepen mogelijk. Ja, we zullen het zien. In ieder geval, wat wel duidelijk is. De partnerschappen die Europa had. De Verenigde Staten, zolang toch de bondgenoot, staat steeds meer op losse schroeven. Dit is wat Van Huijsen van zegt. Ik denk dat de sporen van Trump nog heel lang zullen doordenderen. Want hij is op zo'n krankzinnige manier het land aan het veranderen. Om je een voorbeeld te geven, het ministerie van Justitie, dat gebruikt hij tegenwoordig als zijn eigen persoonlijke advocaat. Om persoonlijke vendetta's met anderen, met vijanden op te lossen. Dus de schade die nu wordt aangericht, die is niet zomaar hersteld. En de vraag is ook, wie komt hierna? Kunnen de Republikeinen nog een keer iemand in het spel brengen? Normaal gesproken gebeurt dat niet. En dan krijgt de andere partij weer het presidentschap. Maar ik denk dat de schade heel erg groot is.
En wat Europa natuurlijk al lang geconcludeerd heeft, de meeste leiders in Europa, is dat Amerika een volkomen onbetrouwbare bondgenoot is geworden. Dat weet Macron, dat weet Starmer in Engeland en dat weet Merz in Duitsland. En daar zullen we ons naar moeten verhouden. Dus de enige weg is nu om zo snel mogelijk onafhankelijk te worden. Ja, Twan Huis dus over de huidige situatie met de Verenigde Staten, waarbij lange tijd toch, in ieder geval tijdens de eerste termijn van het presidentschap van Trump, gedacht wordt, het is afhankelijk van de persoon Trump. En nu langzaam het besef indaalt, er zijn anderen. Jeroen Leenaars, merk je dat ook in de Europese instituties? Zeker. Maar ik denk ook dat in de tweede termijn van Trump dat hij veel meer zijn eigen mensen heeft neer kunnen zetten op verschillende cruciale plekken, waardoor dat ook nu veel meer een team Trump is dan in zijn eerste mandaat. En de realiteit is dat ja, Trump is een volstrekt onbetrouwbare partner. En ja, je moet je daarvan loskoppelen. En tegelijkertijd is waar dat de handelsafhankelijkheid tussen Europa en de Verenigde Staten is de grootste handelsrelatie ter wereld. Dus je kunt jezelf willen loskoppelen, maar dat is niet realistisch. Wat Europa moet doen is diversifiëren. Dus vooral ook met veel andere landen in de wereld die net zoveel last hebben van de onbetrouwbaarheid van Trump. In Zuid-Amerika, in Canada, in India, in Australië, Nieuw-Zeeland, noem maar op. Om daar onze handelsbelangen te gaan versterken, zodat je op termijn veel minder afhankelijk bent van Trump. Maar toch even daarop, want er is één nieuwe afhankelijkheid die we in rap tempo natuurlijk aan het creëren zijn. En dat is de import van LNG. Dus waar we eerst Russisch gas hadden, hebben we nu een enorme deal, wat hij dan ook voorstelt, gesloten met de Amerikanen voor de import van LNG. Waardoor we sowieso ook van gas afhankelijk blijven, maar ook van Amerika. Ja. En iedere keer dat er ook maar Europa een beetje een terugtrekkende beweging maakt, hoor je vanuit dat Trump-kamp van, nou dan gooien we de handelstarieven weer omhoog. Hoe kijk jij daarnaar? Ja, maar ik denk dat het vooral een voorbeeld is van hoe ingewikkeld het is om met Trump handel te drijven. We hebben ook hier, ik denk een paar weken geleden in het Europees Parlement gestemd over dat nieuwe akkoord met Amerika over handelstarieven. En iedereen zegt, dat is geen fijn akkoord. De handelstarieven gaan omhoog in plaats van omlaag. Dat is niet het soort handelsakkoorden wat je normaal wil sluiten. Ja. Maar in de huidige situatie met Amerika is het zo'n beetje het enige alternatief. Omdat als je het niet doet, wordt het nog slechter, nog meer onzekerheid voor de Europese ondernemers. Dus dan doe je dat maar zo. De Europese Commissie zegt, we moeten eigenlijk om die reden ook nu veel sneller gaan verduurzamen en vergroenen. Nou, ik denk zeker. Kijk, het doel is om richting 2050 onafhankelijk te zijn op het gebied van je eigen energievoorziening, klimaatneutraal. En het werd net genoemd ook als de Green Deal. En ik denk dat de duurzaamheidsaspect daarvan is belangrijk. Maar het is ook gewoon een manier om onafhankelijk te worden in een hele moeilijke geopolitieke wereld. En dat is volgens mij een nog veel sterker argument om dat doel voor 2050... om dan helemaal onafhankelijk te zijn op dat gebied voor ogen te houden. Maar tegelijkertijd zie je dat de christendemocraten telkens die pakketpaaltjes toch weer een beetje proberen te verzetten. Nou, denk ik niet. Ik denk dat de paal blijft staan. Dat is ook het commitment wat wij gegeven hebben. We hebben dat 2050 hebben we in de wet vastgelegd. Dus daar zijn we ook aan gecommitteerd en daar moeten we ons aan houden. En tegelijkertijd zie je dat we wel proberen te zoeken naar manieren om dat te doen op een manier die bijvoorbeeld niet de hele Europese industrie Europa uitjaagt. Want dan zit je op de lange termijn met een ander en een veel groter probleem. Maar houden we daardoor niet juist langer vast en ook geven we onzekerheid aan de investeerders van wat zijn nou precies onze doelstellingen, ook de tussentijdse doelstellingen, waardoor de investeringen in de innovaties en uiteindelijk willen ook de Europese Volkspartij innovatie achterblijven. Je wilt toch ook dan juist die nieuwe technologie stimuleren en niet de hele tijd krampachtig aan het oude vasthouden? Nee, maar daar ben ik het mee eens. Maar als je ziet de doelen die we hebben richting 2040... 90% met een beetje flexibiliteit erin. 2050 blijft staan op 100%. Daar gaan we naartoe. Daar hebben we innovatie voor nodig. Maar tegelijkertijd, met sommige van de innovaties die we nu zien, met sommige van de ontwikkelingen die we nu zien, maken we ons daarmee weer afhankelijk van andere landen. Noem maar China. Omdat veel van de basismaterialen die we nodig hebben nu om te decarboniseren, om naar alternatieve energievoorzieningen te gaan, komen uit China. Dus je moet ook daar weer slim zijn dat je niet de ene afhankelijkheid oplost en je daarmee afhankelijk maakt van een andere partner. En dat is een complexe situatie. En voor mij is het belangrijk dat die doelen blijven staan. Niet alleen vanwege de duurzaamheid, maar vooral ook vanwege de geopolitiek. En de manier waarop moeten we proberen te doen op een manier dat we de industrie en de economie van Europa ook nog een beetje in leven houden.
Ja, complexe situatie en daarom blij dat jullie hier allemaal aan tafel zaten om in ieder geval te kijken hoe komen we een stapje verder. Hoe kunnen we dat een beetje belichten. Hartelijk dank ook aan de mensen uit Meijel voor het bezoek. Volgende week praten we hier aan tafel over een mooi fotografieproject rond de Einstein-telescoop. Hoe vang je die in kleuren en kaders? Dankjewel voor het kijken. Dag.